Hier werk je een sippel wegmerken. En dit een beetje brood. Ja, ik heb het aan. En hier werk dat flesje man. Dan breed merken. Ik ga einmal ein klein bisschen Butter machen. Das ist ein bisschen Butter, aber das kehrt lässt. So leicht das dann anrühren. En dan ik dan hier zelfs aan onion soup mix, Lipton onion soup mix maken. Wat van der water kind. So dan wil ik, dit is verzoet, tortillas. So ik denk dat hier bloos zo dit. En dat is de pulver. Dan wil ik een beetje pulver, vielleicht een halve cup. Wat ik hier neem, want dit is je cactus. Ik zal dan nog some pepper maken. Ik weet niet hoeveel zout het de man krijgt, so ik wil een beetje wagen, maar ik dat eens kan schmecken. Wait, het een minute. Het is pretty nice. De eetschattenkerten hier fan. En nu wil ik hier bloos een beetje maken, dan wil ik het schmecken. Zijn er something meer mee zelf. Wat een beetje dik. Ik wil een klein beetje de tomato paste maken, niet te veel. Like 2 lepels vol. Nu wil ik deze eetschatten hieruit nemen. Ik doe de mashen met butter en dan een beetje schmoot. Ik doe hier met dit ding. Oops, hier gaan we. Oh boy. I got stuck. Oh, plaats met te veel. Nee, werkt dat met dit. Anyways, dit moet je week merken. En nu wil ik dat vleesje maken. Het vlees aan de boot, oh ja. Dat is een klein stukje. De kinderen gleichen dit circus. Dat heeft etchang en dat heeft vegetables en lots of kaasboven. Okay. Lady, dit is gewoon te lucht gemaakt. Dan neem ik deze, mixed vegetables. Yes. Dit is gewoon te lucht gemaakt. Dit. Nu wordt dit moet nog in de oven aangaan. Zo. Beetje meer schmoot. Nu worden we de eetschang hier op. Dan worden we de bakken 350. Oh, dan moet je dat vlees nog horen. Ja, dat is een beetje zwart en dat aansmeren. Zo, hoeveel eetschatten dat ik? Vielleicht 8? Ja, geloof je ook. 8 grote eetschatten.
ist doch what perfect sein. Ja. Dat nennen sie shepherd's pie. I don't know why you wouldn't say in a Dietsch. Half Klapsfleisch and Korn en zo wat. Ja, neem dat er maar op. Ja, niet over de cheese doen op. En dat is een big hit met de kinderen. Dan kan je zoveel keuze als je wil. Je weet dat nu vandaan. Ik had op een 350, vielleicht voor wat, 20 minuten? Ja. Oeh. En zo laat dat. Start. Met Twabak. Is dat right? Okay, thanks for watching. Was William Immelzine.